echt heel erg onwerkelijk. Ik besef het nog niet helemaal. Ja, ik vind het geweldig dat ik hier sta en dat het in première is gegaan, dat de kop eraf is en dat ik gewoon nu lekker overal ga spelen. Daar heb ik echt heel veel zin in. Het heeft me eigenlijk heel erg geraakt. Ik vond het echt prachtig. Ik vond het zo'n portret van wie Tjitske is. In alles wat ze is en deze fase van haar leven. En dit gaat nog even naleven in mijn hoofd. Ik vond het een heel erg leuke, mooie, ontroerende voorstelling. Ik heb heel erg genoten. Ik heb gelachen, maar ik heb ook heel veel herkend. Trots op je moeder, blij voor de kop is eraf, de première is geweest, nu kan je even ademhalen. En wij zijn natuurlijk familie van haar, dus wij weten ook, voor ons is het nog veel persoonlijker. En ik ben heel benieuwd naar wat de andere mensen ervan vinden die haar niet zo goed kennen. Ik ben ontroerd geweest, ik heb gelachen, ik vond het heel stoer ook. Ik vind het heel stoer dat ze dit verhaal heeft verteld. Ik zou zeker met een groep vriendinnen hier naartoe gaan. Ik raad iedereen aan om hier naartoe te komen.